In Venray worden 64 woningen gebouwd op het Hoendesveld. Het is volgens het CBS het derde kwartaal op rij dat er minder nieuwbouwwoningen worden verkocht in Nederland. Wat merken jullie daarvan? Wij merken wel dat de markt een beetje afkoelt, dat klopt. Ja. Maar goed, kijk, wij zijn op een vrij kleine schaal regionaal actief. En wij merken ook hele sterke lokale verschillen. Ook heel erg sterk op welke plek bouw je, in welke gemeenschap bouw je. En we hebben bijvoorbeeld nog geen half jaar geleden een project in Venlo gebouwd wat binnen 14 dagen uitverkocht was, 26 woningen. Venray is natuurlijk redelijk veel, of ja, men vindt altijd dat het te weinig is, maar dat is op zich wel redelijk door blijven bouwen, doordat mensen wat te kiezen hebben. En dan zie je ook dat mensen wat kritischer en wat terughoudender worden. De bouwen nu, hoe is dat in vergelijking tot 5 jaar geleden? Is het nog net zo makkelijk? Of? Ja, je hebt natuurlijk met steeds meer de regelgeving te maken. We hebben het nu met de wet kwaliteitsborging te maken. En ik zeg altijd een beetje grappend, ieder jaar komt er een nieuw probleem bij. We hebben stikstof getackeld, dan komen de spuitsoneringen, hebben daar de spuitsoneringen opgelost. Dan komen de geitenhouwerijen, hebben dat weer opgelost. Dan gaat straks waarschijnlijk het water een uitdaging worden of de netcongestie. Dus wat dat betreft hebben we wel wat uitdagingen die we er iedere keer bij komen. Ja. Hier worden op dit moment 64 woningen gebouwd, de Bouwma Jansen. Hier aan mijn rechterkant komen 12 woningen voor de starters. Daarachter geel opgetrokken in hout, vrij bijzonder denk ik hier in Venray. Het is eigenlijk het eerste hoogbouwappartementengebouw dat in hout wordt gebouwd. Er komen 20 sociale huurappartementen voor Wonen Limburg. Aan de overzijde van de weg komen de grondgebonden levensloopbestendige woningen. En hier tegen die historische beuken aangaan komen 17 koopappartementen. Op die zandvlakte, dat wordt straks een hele mooie groene corridor met wandelpaden die eigenlijk vanaf de tol zo het centrum inloopt. Dus de mensen die zijn in een handomdraai straks in de supermarkt, die zijn in een handomdraai bij het restaurant in het centrum van Venray. En je hebt een heel mooi uitzicht op de Grote Kerk. We hebben voor de woningen zelf het bouwbesluit aangehouden. We hebben wel best wel wat meer hout toegepast in de woningen. We hebben natuurlijk niet voor niks de appartementen voor Wonen Limburg compleet in houten constructie opgetrokken. Dat betekent dat ook met name het binnenklimaat van die woningen wat prettiger is. Je geluids- en je vochtabsorptie van hout, dat werkt toch anders dan dat je met beton of met kalkzandsteen werkt. En in de woningen zelf, in de projectwoningen, hebben we gewoon conform bouwbesluit bijna energie-neutraal gebouwd. Dus dat is gewoon wel de standaard van tegenwoordig. Maar wel goed nagekeken van hoe zit de zonoriëntatie. Want je hebt natuurlijk steeds meer, vroeger maakten we altijd alles op het zuiden. Maar tegenwoordig heb je met hittestress te maken. En wil je ook graag schaduwplekken creëren. Dus we hebben bijvoorbeeld bij de woningen type E hebben we bewust plekken gemaakt met een veranda. Waardoor je ook in de schaduw onder een afdakje buiten kunt zitten en geen last hebt van de zon. Nou, de eerste woningen zullen ergens in april, mei opgeleverd zijn worden. En dan schat ik zo in dat het treintje met de oplevering tot eind 27 gaat doorlopen.